Er zijn momenten in het leven waarop ik mij intens geraakt voel door de schoonheid van het leven. Waarin ik mij verbonden voel met alles wat leeft. Die momenten, daar stel ik me vragen over. Wat voel je dan precies? En hoe kun je ze ervaren? Hoe werkt het door in het dagelijks leven? En heb je ze nodig voor een waardevol leven? Tijdens mijn studietijd maakte ik een keer een reis met een groep studenten vanuit allerlei verschillende delen van de wereld. We gingen met elkaar naar Genève om kennis te maken met organisaties zoals het Rode Kruis. Maar we konden ook een dagdeel even iets voor onszelf doen en we gingen met een groepje naar een berg buiten de stad. We namen de skilift omhoog en we kwamen uit bij een groen grasveld. En bijna vanzelf vielen we allemaal stil. We zagen een prachtig uitzicht, de stad ver onder ons, het meer daarachter en de bergen om ons heen. En zo bijzonder dat we kennelijk allemaal, ook al kwamen we uit allemaal verschillende delen van de wereld, hetzelfde gevoel hadden, namelijk wat een mooie plek. En ik voelde mij ter plekke ontroerd en geraakt. En dat noem ik een spiritueel moment. Hey Danielle en Anna, wat fijn dat jullie hier zijn. Op deze mooie plek aan de IJssel. Ik ben echt wel heel blij dat jullie met mij dit gesprek willen hebben. En ja, ik ga meteen ook gewoon de diepte in. Want ik wil het met jullie hebben over hoe het is om je intens verbonden te voelen met het leven. En Anna, ik begin even met jou. Wanneer voel jij je heel sterk verbonden met het leven? Ik voel mij denk ik het meest sterk verbonden met het leven als ik in het moment helemaal kan zijn. En vaak heeft dat wel, zit ik wel vaak in een natuurlijke omgeving. Dus natuur helpt mij om in zo'n verstild moment te raken eigenlijk. En is dat dan, wat voor gevoel is dat? Kun je dat omschrijven? Is het in je hoofd, is het in je lijf? Kun je het aanwijzen? Ja, even kijken of ik hem nog... Misschien had ik hem zelfs daarnet nog. Op de fiets. Door dit landschap met die opgaande zon. Ja. En dat witte en die lucht. En dat voelen van wauw, leven aan. Voor mij is mijn leven gaat heel erg over muziek. En ook wel heel erg steeds meer leren om het leven door mij heen te laten leven. Dus in plaats van wat wil ik, te leven vanuit wat wil er door mij heen. En dat te verfijnen. Dus dat steeds meer te verfijnen in mijn gevoel. Ik doe alles met gevoel. Dus ook waar ik met mijn harp mag komen, in wat voor situatie dan ook. Wat mag er hier gebeuren? En als ik zo leef, dan word ik, we zijn hier bij de IJssel, dan word ik als een rivier. En dan voel ik mij intens verbonden met het leven en dan klopt het voor me. Het is echt een geschenk van het leven ook, dat we kunnen ontroeren. Dat het ons kan raken in onze ziel. Zonder dat je het kan proeven of ruiken of horen of zien of aanraken. Dus dat, het grappige vind ik boven zintuigelijkheid, dat wordt vaak als iets zwevigs gezien. Terwijl het is eigenlijk ook gewoon in mijn leven onderdeel van mijn leven. Dat er momenten zijn dat ik geraakt word in mijn ziel ergens. Ik kan het niet eens heel goed duiden. En toch is het er. Ik kan me nog heel goed herinneren dat als kind dacht ik dat iedereen die verbondenheid hetzelfde ervoer als ik. En ik weet nog heel goed een moment, ik denk dat ik iets van 5 was of zo.
het was lente en ik voelde die lente en ik ging naar buiten en er was het buurmeisje en er waren allemaal krokussen op een veldje. En dat buurmeisje gaat ze allemaal kapot trappen. Ik heb zo hard gehuild. En ik denk dat dat moment voor mij voor het eerst was van, oh wacht, dit gevoel van leven is dus heeft niet iedereen zo. Ik vind het heel mooi, want jij noemt het voorbeeld van de natuur. En ik, in voorbereiding naar vandaag, bedacht ik mij dat ik als kind in de dienst op zondag al tijdens de muziek, de prachtige muziek, helemaal zo die eenheidservaringen kon beleven en diep ontroerd over de mens, het menselijke bestaan. En ik vond dat zingen van het koor nou ongelooflijk mooi. En dan werd daar eigenlijk verder bijvoorbeeld thuis helemaal niet over gesproken. Terwijl ik helemaal in die gloria gevoel, ik kan het anders niet benoemen. En dat had ook niet iedereen. En dan dacht ik, oh, wat gek eigenlijk. Terwijl ik dus nu terugdenk van dat waren ook al een soort van eenheidservaringen. En die had ik dan met name in muziek. Ja. Ja, dus ik denk dat wij alle drie dus bij dat gevoel kunnen komen. Dat vind ik op zich al een geschenk, zeg maar, dat ik dat kan beleven, dat ik dat mag beleven. Ik zou me ook niet voor kunnen stellen dat ik het niet heb, want het geeft een enorme diepte eigenlijk aan mijn bestaan. Ik merkte alleen zelf, toen ik eenmaal aan het werk ging, dat ik die werelden heel gescheiden hield. Dus ik was heel erg bezig. Ik ben bij de overheid gaan werken en ik ben heel erg aan de gang gegaan met mijn hoofd. En dat is op zich prima. Maar de laatste jaren merk ik dat ik steeds meer mijn verbondenheid met het leven en mijn medemensen meeneem. Ook naar wie ik ben op mijn werk. Ik heb sociaal veranderkunde gestudeerd. En dan vooral relatie mens-natuur. Duurzame ontwikkeling was het begin en daarna werd dat steeds meer mens-natuurrelaties. En daarna heb ik ook nog ik heb die niet afgemaakt, een pre-master godsdienst in de moderne wereld gedaan. En waarin voor mij al vrij duidelijk werd dat stukje zingevende aspect, die intrinsieke gemotiveerdheid van de mens, dat van essentieel belang is in veranderingsprocessen. En wat ik nu in mijn werk doe, in velerlei gebieden, maar vaak dus wel over die relatie mens-natuur, is in ieder geval het soort van het beeld wat we hebben, dat verandering, dat je dat gewoon via Excel-modelletjes en methodieken, dat de manier is om te veranderen. En als je de feiten maar goed hebt, dat we dan zeggen, nou, dan gaan we dat anders doen. Dat de meeste verandering is een menselijk, dus het is een sociale verandering. Dat gaat over gevoel. In wetenschap, vanuit het hoofd, dat is niet alleen wij mensen. Het is echt hoofd, hart, handen. En van daaruit vloeit het voort. Dus in mijn werk probeer ik eigenlijk elke keer mensen uit dat hoofd te trekken. Of in ieder geval zich dan te bewust maken van, oh joh, je hebt een kader, wat echt, trek het open. Want we kunnen er zijn zoveel manieren om het vervolgens naar hart in de vorm te krijgen. Ik zelf heb daar best wel mee geworsteld van hoe breng ik nou mijn werelden van het hoofd en het hart bij elkaar in mijn werk. Omdat ik bij de overheid toch vooral heel erg bezig was met hoe zijn de systemen en wat kunnen we in die systemen doen. En ik dacht natuurlijk wel door dat dat ook mensen zijn die de systemen maken. Maar ik was dat toch wel veel uit het hoofd aan het benaderen. En eigenlijk pas de laatste jaren en nou ook heel wat levenservaring, begin ik steeds meer te voelen dat ik ook bij de overheid mijn hoofd en mijn hart meer bij elkaar kan brengen. En dat daar ook dus meer mijn kleur in kan bekennen. En dat laatste vind ik vooral heel waardevol, merk ik. Dat sinds ik dus ook laat zien aan collega's of zo wat mij drijft, namelijk dat ik echt van binnenuit me verbonden voel met het leven en me verbonden voel met mijn medemens, dat ik merk dat dat bij anderen dan ook resoneert. En daarmee kom ik nu ook steeds meer op plekken en ook in opdrachten waar ik dat ook kwijt kan. En dus het gevoel heb dat ik van toegevoegde waarde kan zijn met hoofd en hart. En daar ben ik wel heel blij mee. Dat voelt wel alsof ik dan meer, dat klinkt misschien vaag, maar alsof ik meer op mijn bestemming kom. Dat is wel een heel fijn gevoel natuurlijk.
Ja. Ja, dus ik heb eigenlijk mijn leven vooral ingericht op denk ik, voelen. Al vind ik wel dat denken en voelen moeten wel als een soort twee benen samenlopen. Dus het is wel belangrijk dat ze er allebei zijn. Maar zet je mij in een wereld waar te veel vanuit het hoofd wordt... ik raak daar overspannen van. Dat is voor mij niet zo gezond. Dus het is voor mij belangrijk, en dat weet ik dus inmiddels... om dingen te doen waar ik mag voelen... waar ik met mensen te maken heb die een beetje gevoelig zijn... dan kan ik floreren. Dan kom ik zeg maar op mijn plek. Maar andersom kan je natuurlijk ook proberen een beetje dat gevoelsmatige in te brengen in de wereld waar meer het brein de overhand heeft, zoals waar jij werkt. Maar dat lijkt me best een uitdaging. Ouder worden helpt daar ook bij, hè? Zeker. Steeds meer weten wie je bent en ook steeds meer dat durven inbrengen. En eigenlijk denken, nee, daar doe ik geen concessie meer in. Dit is waar ik voor sta. En dan kan de omgeving daar ook op reageren en dan veranderen situaties ook weer. Dus steeds authentieker worden eigenlijk, hè? Dat is, vind ik, de genade van ouder worden. Een heel bijzonder moment dat ik onlangs mocht meemaken was een concertje dat ik mocht geven aan het sterfbed van een vriend. Hij had nog maar heel kort te leven en ik mocht voor hem en zijn vrouw spelen en zingen aan zijn bed. Kom je mee in de stroom van overgave? Kom en rust in de armen van de zee. Kom en laat de zon op je schijnen. Laat het los, geef het aan de golven mee. Kom je mee in de stroom van overgave. Kom en rust in de armen van de zee. Kom en laat de zon op je schijnen. Laat het los, geef het aan de golven mee. Na, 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 na. Kom je mee in de stroom van overgave? Kom en rust in de armen van de zee. Kom en laat de zon op je schijnen. Laat het los, geef het aan de golven mee. Aan de golven mee. Aan de golven mee. Aan de golven mee. En in dat moment was er zowel verdriet en ook angst, maar ook zo ontzettend veel liefde. En terwijl ik voor ze speelde en zong, nam hij haar in zijn armen en dansten ze samen, huilend, maar ook zo vol liefde. En ik voelde van, ja, hier gaat het om in het leven, dat alles er mag zijn en dat we met liefde aankijken en omarmen dat wat er is, met liefde in het moment leven.
muziek? Ja, een liefdeslied voor de IJssel. Dus ik heb heel erg gevoeld van, wat doet de rivier met mij? En de oude naam voor de IJssel is Isala. Dus die heb ik er doorheen geweven. Ja, op een manier die ik op dat moment zo voelde passen. En, ja, ik vind de rijkdom om dicht bij een rivier te mogen wonen echt heel erg vol in mijn leven. Heel voelbaar. Ja. Ja. Ik voelde echt zo die liefde van jou voor die rivier in die muziek. Ja, dat is heel bijzonder. Ja. Die muziek die heb ik zelf ook wel vaak nodig om even naar binnen te gaan. En daar moet ik soms ook gewoon even de tijd voor nemen en te gaan zitten. En bewust ook muziek op te zoeken waarbij ik contact maak met mezelf of contact maak met de bron van het leven, hoe je het ook wil noemen. En hoe doe je dat in het dagelijks leven met je gezin en je werk? Hoe doe je zoiets? Ja, dat is precies de vraag. Echt rustig naar muziek luisteren doe ik eigenlijk te weinig. Terwijl ik weet dat het me echt heel erg helpt. Maar wel, elke ochtend als ik wakker word, begin ik met mijn eigen ritueeltje. En dat is gewoon oefeningen doen, maar die zijn gebaseerd ook op yoga. Om even naar mezelf naar binnen te keren. Om ook gewoon echt mijn lijf wakker te maken, weet je wel. Echt, misschien ook wel, ik heb wat gezondheidsissues gehad. En sindsdien merk ik ook dat ik goed voor mijn lijf wil zorgen. Dus als ik wakker word, wil ik mijn lijf ook echt even gewoon rekken, strekken. Even welkom heten en ook de dag welkom heten. Dus wat ik vaak doe, is ik eindig dat moment dan met een stilte moment. Noem het een meditatie of een stilte moment. Waarbij ik even naar binnen ga en contact maak en denk van, wat wil ik met deze dag doen? En vaak komt daar toch dat gevoel van, ik wil liefde brengen. Waar ik ook ben en wie ik vandaag ook ga ontmoeten. Maar soms kan het ook zijn dat ik voel van, ik ben te druk van binnen. En vandaag is het gewoon het aandachtspunt van, zorg ik goed voor mezelf. Dus dat kan heel erg verschillen. Maar het is wel echt elke dag eventjes stilstaan bij van, er is een nieuwe dag. En dat geeft een goed gevoel. En ik vind het leuk om te horen dat jij dat dus aan het begin van de dag doet. Ik doe het dus aan het eind van de dag. Ja. Ik heb een dankbaarheidsdagboek. En elke avond als ik in bed ga, dan sla ik het open. En dan ga ik een aantal dingen opschrijven waar ik dankbaar voor ben. En ook soms komt er een soort van spreuk uit, een soort van levenswijsheid van, ik mag het leven door me heen laten vloeien. Het brengt me wel waar ik zijn moet. En dan schrijf ik een aantal dingen op waar ik dankbaar voor ben. En zo ga ik dan slapen. Dus hoe jij het begint, zo eindig ik het dan weer. Mooi. Als wij gaan eten, het is een soort van, volgens mij is het een spreuk, of in ieder geval, ik heb er een liedje van gemaakt, waarin we ons bewust zijn wat er allemaal nodig is geweest, wat er eigenlijk op het bord, wat er voor ons ligt, wat daar eigenlijk allemaal in zit. En ik weet niet, je hebt ook vast wel zo'n van Thich Nhat Hanh. Die heeft ook van, wat zit er in dit blad, dit witte lege blad? En dan gaat hij helemaal terug tot de houthakker. En dat doe ik eigenlijk elke dag ook met dat voedsel. Dus dan zeggen we, zal ik hem doen? Ja. Aarde droeg het in haar schoot, zonlicht bracht het rijp en groot. Zon en aarde die ons dit schenken, dankbaar willen we aan jullie denken. En dan, voor mij gaat het heel erg over de relatie. In relatie blijven en daarin aanwezig zijn. En je dankbaarheid dus ook een plek geven. Enorm. Ja, dat zien dat niet zomaar vanzelfsprekend is. Precies, ja. Het is geen recht wat we tot ons mogen nemen, maar een geschenk. Als ik het zo hoor, dan is het echt zo fundamenteel. Als ik hierover nadenk, we hebben het over je verbonden voelen met het leven. Van die momenten ervaren waarin je dat extra voelt, dat wat je bijna niet grijpen kan. En de een noemt dat mooie momenten of bezielde momenten, de ander noemt dat spirituele of transcendente momenten. Het maakt mij eerlijk gezegd niet eens uit hoe je het noemt. Volgens mij gaat het over het beleven van de schoonheid en het wonder van het leven. En je eigen gevoel van dankbaarheid daarbij. En dat het door jou ook weer in de vorm van licht en liefde verspreid kan worden.
En ik dacht eerst van, goh, heb je spiritualiteit eigenlijk nodig in het leven? Maar nu wij zo praten met elkaar, denk ik steeds meer van, ja, maar het is er. Het is niet een kwestie van, kies ik ervoor of kies ik er niet voor. Het is wel een kwestie van, maak je jezelf er ontvankelijk voor. En geef je het een plek in je leven. Ja, als ik ook nog eens goed naga bij waar heb ik nou die enorme ervaringen gehad als het gaat om expansie van dit leven, van mijn leven. Nou, dat is de geboorte van Linde er zeker één van. Hè? En ook bij mij heb ik ook ervaringen inderdaad dat die overgang, de dood, dat ook zo'n expansie is. Dat groter maakt dan... Maar dat zit hem natuurlijk dus ook in onze seizoenen. Hè? Dus dat helpt mij heel erg om daarbij aanwezig te zijn. Dus dat leven, dat geeft dat gewoon aan ons. Van, oh ja, als je gewoon bij de seizoenen bent, dan zit je al bij die transcendente wereld. Ja, en ook wel, wat ik denk wat het heel belangrijk is, we hebben het over de cycli in de natuur en in ons lijf. Maar ook dat het belangrijk is dat het niet ieder moment en iedere dag gaat over hoe mooi alles is, want het is gewoon niet zo. We hebben ook ons donker aan te kijken, we hebben ook onze rust te pakken, we zijn soms ziek, we maken verliezen mee. En om daar niet aan voorbij te gaan. Ja. Ik denk dat het zeer essentieel is om daar tijd voor te nemen, om dat ook aan te kijken. Ik heb een klein voorbeeldje, dat bijvoorbeeld mijn kinderen, die zijn eigenlijk nooit ziek. Maar die maken natuurlijk wel ook emotioneel veel mee op school. Die mogen bij mij een hartenrustdag aanvragen. Dus als ze voelen van, nou, ik ben eigenlijk lichamelijk oké, maar het wordt me allemaal wat te veel. Ik maak te veel mee of ik heb iets moeilijks meegemaakt. Dan mogen ze dat bij mij aanvragen. En als ik voel van, ja, ik ben het met je eens, dan meld ik ze dus af voor school. En dan gaan we heerlijk buiten wandelen of onder een dekentje film kijken. Ik vind dat dus ook heel essentieel om met de stroom van je leven mee te gaan en dus ook bij de essentie te komen. Dus ook de andere kant moet er ook zo mogen zijn. Dat vind ik heel erg belangrijk. Ja, want eigenlijk zeg je, we zijn op school vooral bezig met onze hersenen in te zetten. Nou. Maar hoe leer je nou om te gaan met zorgen voor je hart? Precies, dat is wat jij je kinderen meegeeft. Ja. Als we het hebben over balans, dan hebben we nu nog vaak een soort van lineair beeld van het weegschaaltje wat statisch stilstaat. Oh ja, we hebben hem gevonden. Terwijl de natuur, die laat het enorm zien. Wij zijn natuurlijk ook natuur, dus het is altijd in beweging. Altijd. Complete dynamiek. Ja. Dus als wij meer dynamiek toelaten in ons leven en in ons denken, in ons gevoel, dan, ja, daar zit volgens mij een grote winst. Ja, ik merk aan mezelf dat als ik mee mag bewegen met mijn eigen stroom, dan kom ik dus veel vaker bij de essentie van mijn leven. Want dan ga ik er niet overheen, dan ga ik erin mee. Ja. En dan gaan dingen kloppen. En dan klopt vanzelf ook wat er naar me toe komt. Soms overvalt de grootsheid van de problematieken van deze wereld mij. En dan weet ik niet zo goed hoe ik me daartoe moet verhouden. En dan helpt één ding mij altijd heel erg en dat is water, het element water. Water stroomt, water verandert constant van vorm. In zo'n miljoenen jaren is er dezelfde hoeveelheid water op deze aarde die constant van stroom verandert. Die cycli van het water vind ik ongelooflijk mooi. Ik ben zelf opgegroeid aan zee. Heel lang in de golven gesurfd. En mijn dochtertje is ook in het water geboren. Dus voor mij is water iets wat mij enorm helpt om in dat gevoel te komen van deel zijn van een ondeelbaar geheel. En daarmee, als ik daar zit, in dat gevoel, dan kan ik ook beter dealen met problematieken. En voelen van, oh ja, ook dit gaat weer voorbij. Er komt altijd weer een lente. Dat is het leven. Dus water verbindt mij aan leven. Wat deze ontmoeting me gebracht heeft, is dat ieder op zijn eigen wijze op zoek kan gaan naar die bijzondere ervaringen. Door tijd en aandacht aan te besteden, ook gewoon in je dagelijks leven. En uiteindelijk word ik er een rijker en blijer mens van.